Piet Visser is muzikus en korpsdirigent. Zijn missie: jonge mensen enthousiast maken voor de blaasmuziek. Want muziek is meer. Ook van Piet zelfs. Want door de muziek kwam er in Litouwen dat er nu ook bij zo'n 24 dwarpskorpsen belutsen is. Er is op het heden een tendens dat de korps nog eens wat het moeilijk krijgen om aan een leerling te komen. En dat juist niet weet hier in heel Friesland. Belangrijk vind ik dat die jeugd die we hier hebben, dat die enthousiast krijgen om dat korps in stand te houden. Het meester al eens wel vertellen waarom wat ik hier ben. Zeg eens even een vinger op. Wat? Nou, om trompetles te krijgen. Om trompetles te krijgen. En wie weet eigenlijk wel hoe een trompet eruit ziet? Wie had ooit wel eens een trompet jongen? Nou, moet je blazen. Ja? En op een paar knopjes drukken. Oké. Hier in het beeld jouw les onder de muziekscholen. En de muziekscholen die heeft een project. En dat is een project dat bestaat uit 10 lessen. En dat kiest aan Jan om een basisschoolleerling die in groep 4 zitten. Nou, rem vast maar naar de klas dan. De eerste les is iets meer van een verhaaltje vertellen hoe het instrument. En dan doe ik heel vaak eerst zonder instrument van door de eigen stift. Beek maar om dat drinkje en dan met die vingers daar, dan viel hem al. En dan komt er haast een fantastisch geluid. Nou, dan doen we de eigen dicht. Dan hebben we die toeter bij. En dan teken je hem als je hem de beste solist van Grauw binnen. En dan geef je even op je denkbeeldige toeter, maar de lippen, geef je toetering. Daar komt er. En dan geef je even een concertje aan. Vingers bewegen. Als je band iets onderleren worst en was in hun belevingswereld duiken. Als mijn band praat, maar nooit van bovenop praten, maar altijd een beetje zat. Je moest in hun wereldje zitten hier. En dan maast hun wezen zoveel drukjes betekenen kunnen dat ze hun Alex zo gek krijgt dat ze door was toch Alex hun opdraast. Nou ja, maar deze stinkt niet. Nee. Nou, dus er was de verzwaring dat ze gewoon zoveel foefjes heeft dat die ben zoveel dingen door. Maar die ding, die ben van mij, dat ben eigenlijk gelijk ze ding. Maar die band, die maakt het ervaren, want het is elke keer weer wat oors. Mooi, je mag gauw staan en dan doen we een showtje erbij. Zo. Tam en tam. Ja, zo. Zo wat. Want je, op een gegeven moment band van jou daar, die kinderen net oer. Als je 4 minuten lang hetzelfde doet. Want dan zie je ervaren zo saai. Nou, zo was het. Je weet, denk ik, wat aanpakken. En dan krijg je die band maar dan wordt ze alles. Als je maar in hun belevingswereld stapt. En net, wat er bijvoorbeeld ook wel heel vaak gebeurt van. Vroeger heb ik het altijd zo in, zag je het goed en zag je het nou ik doen. Ja, maar wie zou die band het leuk vinden? Ik vond het vroeger misschien wel leuk, omdat ik het zo wend weer. Maar die band, die, dat is vet saai man, die is niks om. En als ze dat denken, ben ze kwijt. Ik zit nog heel veel om aan te oefenen, maar ik denk wel dat het lukt. Ik heb wel eens jongen dat iemand toeteren. En wat takst dan? Dat is wel moeilijk. Ik denk dat ik het wel de volgende keer wel weer wat beter ga kunnen. Die toeter die maakt gewoon zien, dat is een enorme versterking van wat maar die lippen doet. Want die lippen doen het werk. Die maakt de toon produceren. Die doet ook bijvoorbeeld vader Jaak. Dat doet de lippen. Nou, dat krijg je dus op het mondstuk. Nou, en dat krijg je dan door de toeter. Dan krijg je maar die knappen erbij. Maar als het een zonder knap was, die is... Dat wel op thuis doet er net. Dan krijg je... Dus de hichten maken het in een combinatie van die eigen hichten en die...
En die doet op een gegeven moment. En dan krijgt hij wezen als het nou zonder die verteelt. Dus dan krijgt hij op een gegeven moment was dan vroeger de signaaltoon. Nou, en toen is er zo'n goal met ik denk van ja, er moet een deal bij. Dan is dit. Dan kiest hij wezen die natuurtoon weer opvullen maar melodietoon. Nou, en dan krijgt hij dadelijk. Nou, dat dan ooit precies lukt, daar krijg ik gewoon een hartstikke mooi gevoel van. Ik denk van, wow, heerlijk. En moet ik volgende week weer terugkomen of was dit gewoon de laatste keer? Nee. Volgende week terugkomen. Oké. Nou, de eerste les ben je enthousiast, het is alweer naai. En dan komt ze aan natuurlijk maar de verhalen dit en dat en dat. En ik zoek het misschien wel volley, maar dan komt alweer van, nou ja, dan zit ze op voetbal en dan zit ze hierop en dan zit ze daarop. En komt het prijskaartje eraan naderhand. Van het is toch, nou ja, het is volle duurder als voetbal, logisch. En dan, nou ja, heeft hij weet al een bepaald afvalpercentage. Dan hopen we aanstaan maar het concert. En dan maar die ouders dus ik komen. Dat die daar toch wel heel enthousiast worden. Die band die krijgen een briefje naar huis, hoe en wat het kost. En, nou, en stel als dan een sticker wat krijgt, die de plaats wil, dan krijgt de volgende stap. Dan komt er een heel band erachter van ja, het is wel leuk, maar ik maak wel, ik zeg elke dag even toetreden. En dan, nou, de troszetters die gaan terug. Dus als het in wezen maar een groepje van 10 begint, dan mag het blijven zoals 4 uur, misschien nog 12 uur heeft. Dus je mag verzwaarden dat stuurt gewoon elke keer terug doet. En nou, op zich gewoon heel leuk werk en wat ik wil jaren zijn. En de band die komen nou in onrekening met een instrument. En als ze er niks mee doen, maar ze kunnen later nooit zeggen van oh, ik hier nooit weten. Ze weten nou wat het er is. En dan, ja, als er wat met doen. Geweldig enthousiast. Ja, hartstikke leuk, ja. Dus is je wat eruit komt. Oké. Ik heb 2 oudere broers. Die zitten in Belsum op het korps. En die heb ik dan boven wel eens toetreden. En toen, ja, op een of andere manier heb ik altijd gedacht van, ach, dat vind ik heel leuk, want dat geluid, dat vond ik voor mezelf prachtig. Maar B, heb ik altijd gedacht, nou, dat ken ik wel beter, dus net zo moeilijk. Jou maar eens even aan toeteren. Eerst wel even in de gaten denken hoe het nou werkt. Ja. Hier staat nou dat briefje. En hier staat op een gegeven moment de toon en dus die is even een oefening maakt. Nou, dat is wel duidelijk denk ik. Nou, dan mag je even wachten en dan hel ik die aard wel even op. Oké. Nou, en dan gaat het examen hoor. Nou, en dan doen we een heel mooi examen, net of net? Ja, komt er helemaal clear. Bij u zit het zo op een muziekschool dat als er een leerling op les komt, dat we om 2 uur gemiddeld een examen al lezen. En dat examen, dat moest gewoon in een gegeven moment, wij vinden op een gegeven moment, 2, 3 uur, maar dat is toch wel een bepaald niveau, hè, om in een kampsmooi draaien te leren. Nou ja, dat kiest dus mooi zien via dat examen. Aan de andere kant is een examen, ik weer een motivatie voor de leerling van, ik moet er nog even goed aan lopen, ik moet even goed oefenen, want we hebben een examen. Dus het werkt beide. Nou, ik ga eerst ben ik met mijn huid naar een open dag geweest van de muziekschool. En toen heb ik al die instrumenten proberen. En ik bugel. En ik vond bugel gewoon een mooi instrument, gewoon mooi lood uit. En ja, ik vond het gewoon mooi. Want ik heb wel eens iets met mijn korps en zo. En ik dacht van, nou, dat wil ik wel doen. Ik vond gewoon mooie muziek. En dan denk ik van, als ik er nou letterlijk bij zit, dan maak ik die muziek ik. Dit is het programma van Nienke. Ja. Nienke, dat is echt een talent. Ja, dat is echt, maar die buren valt mij elke dag tussen in de hand. Hè. Ouders die stimuleren dat ik enorm. En die oefenen gewoon een heel soort.
zulke versjes, dan had ik toch even... Had ik er wel even tijd voor nodig. Ja. Maar er is net echt iets moeilijks aan, want ik had altijd nog wat tijd om gewoon te oefenen. Rustig. En ik oefen zo 3 kwartier tot 1 uur per dag. En ja, zo lang, ja. Nou, prima, keurig. Prachtig. Als je wat van cijfers als je wel niet kregen hebt. Zelf zien en jongen en heel. En dan staat eronder, snap je dat? Dus staat, heb je dat er eerst 54 punten. En dan staat erbij, dan krijg je het predicaat met love. En met love, dat vertient is dat het 54 punten heeft. Dus hij is nog meer als love in wezen. Nou, die komen er al net zo vaak voor bij zo'n muziekscholen. Gefeliciteerd, jonge dame. Fantastisch, hè? Hartstikke goed. En dan er ook in, hè? Ja. Nou, klopt als een bus, hè? Dan mag die bijna een skerig maatje. Nou, en dan zei ze van, nou, waar is die koffer? Nou, de koffer maar hier. Ja, dan wordt dat instrument. Nee, het instrument is net een mot. Eerst even zien dat we geluid eruit krijgen op het mondstuk. Pauze. Pauze. Ze maakt steeds meer dingen aanleren. En dat is gewoon op een gegeven moment, die begint zeg maar op 0. En dan ga je steeds een stapje heen, een stapje heen. Want op een gegeven moment, de vertielen die moet erbij. Er moet een show bij maken worden. En er moet al bewegingen bij maken. Dus in wezen, dat moet gewoon zo brengen dat zij dat elke keer leuk vinden. Nou ja, en dan een cd erbij en muziek erbij, weet ik veel, en beelden erbij. Nou, dat wonderen gewoon dan. De liedjes spelen vind ik wel heel leuk. Ja, de knoppen, blazen, dat je dan ook echt... Je moet het wel gewoon tegelijk doen. Ik vind het heel leuk omdat je kan je energie er eigenlijk mee uit. Nou, je kan er leuke muziek met maken en je kan wat met je vingers bewegen. Ja. Oh, komt-ie! Ajax, zien het op ons dak. Door heeft een muziekschool en een basisschool. En die staan al heel apart. Dan denk ik niet waarom, waar staat dan het balenkoor? En daar staat ben onder de les aan kist. En dan kist dus maar beginnen met een hele groep. En dan hoeft net iedereen het leuk te vinden. Degene die het net leuk vindt, die valt ernaast. Nou, maar die het dan leuk vinden, die kan dan terug in. En dan kies een soort squalorkest bouwen in. Maar dan kies het dus in squal iets van. Dan jaren de band in squal ik al dat toetering. Hey, dat is toch wel leuk misschien. Nou, dat is het ene aspect. En het andere aspect was dan ik naar onkomst is op een gegeven moment. Voor de squal is het heel belangrijk, want op een gegeven moment muziek maakt slim. In wezen was nou dos is heel complex. Ik doe wel 10 dingen tegelijk in een fractie van een seconde. Ik maak, nou, er moet lucht in, die tongen die weet, de lippen die, door dit komt lood uit, er moet mooi lood uitkomen. Ik moet lezen wat er staat. Mijn vingers moeten corresponderen met mijn tong, maar eigen exact liggen in. Plus, ik heb een voorstelling in mijn holle, dus ik moet ook weer omkoppelen. Dus wat ik hier in mijn holle heb, dat komt daaruit. Maar ik moet dus weer omkoppelen, dus in die milliseconde altijd wel goed is. En dat het wel not zin is wat ik hier heb. Dus moet ik alles weer omkoppelen. Nou, en dan krijg je dit. Shit, fout. Nou. Die 2 hersenhelften, die moeten beslist samenwerken, hoe krijg je dat net van de ander. Als bijvoorbeeld rekkers, dan kan het maar in je kant. Dan is het in je kant genoeg. Dus wat gebeurt er als je een soort muziek doet, dan krijg je een heel soort verbindingen van de ene kant naar de andere kant. En hoe meer verbindingen als je krijgt, hoe sneller als je het één keer kist en hoe sneller als je al je verband zien kist. En dan zeg je van, oh, die is slim. Want wat is voor mij de definitie van slim? Dan is krek sneller als een oor. Dus dan is die verband denken.
Nou, en dat is van de squalen, denk ik wel. Maar dat is bewezen dat dat zo is? Ja, dat is bewezen, ja. Daar is onderzoek naar die. In Duitsland is er een onderzoek geweest van... Er is een test die van Ben die in groep 4 begon. En die heeft een muziekinstrument doen. En eenzelfde groep, een andere groep 4 net. En die hebben helemaal tot het eind heeft die val. En toen hebben ze op het eind al je testen die. En toen bleek dat de leerling die het om muziekles die gemiddeld slimmer wien of beter in rekening in taal wien dan de band die dat net dien heeft. Dat is bewezen. Net wie dan maar eindig is, dan hebben we die 10 lessen dienen. Wat die band al leert, dat kist via een concert. Jaarleden onder het publiek en ouders, representanten en dat kan korps, kinderen en die kinderen bijdoen. En dan is die wezen echt een voorstelling van 3 kwartier. Dat ze echt, Holland gets talent, he? Dat ze die ervaring maar zeggen. Nou, komt-ie! Ben je er klaar voor? Geweldig dat ze op een zo speelse manier dat leren. Dat is super. Er zit er veel in je bij? Ja. Muzikaal, maar hij deed geweldig. Die ouders die zeggen dat een band optreden, die zeggen dat die band dat mooi vinden. Dus in wezen, wat het traject wat er eigenlijk naar bij komt, maar is door maar zien als die ouders gek krijgt. Die band ben heel gek, maar dan wordt die ouders nou. En dan, als dat klopt, dan is ze binnen. Mijn dochter die mooi. En mijn dochter die het behoort naar muziek, want ze speelt ook al op saxofoon. Dus in feite doen ze wel bij het korps kinderen dan, ja. Maar ja, wij hebben ook 2 peren, hè? Dus dat is ook duur. En het korps is natuurlijk ook duur. Dus ja, dan moet ze toch keuzes maken. Maar ja, dan moet het er maar bij, dus prima. Maar als die het volhouden is vers 2, hè? Maar ja, een enthousiaste leraar, hè, dan komt het voor mij heel goed. Het zit er net in, denk ik. Dat muzikale. Hij mag graag voetballen en ik denk dat hij dat leven doet. Tegenwoordig sta je computers en dat soort dingen al. Heel veel mensen die denken dat alleen maar uit een computer muziek komt. Maar dit is nou echt muziek natuurlijk. Dat die band het leuk vinden en je hebt de mogelijkheden, maar het zit altijd aan. Ja, dat mag je stimuleren, toch? Ja, nou, ze modden niks, ze mannen van alles, maar als ze erop gaan, dan moeten ze er ook voor gaan schrijven. Vind ik mooi om mensen ergens naar dat te motiveren. Dat ze zeggen van op een gegeven moment, nou hoor, dan maar weer echt hard van werken. En dan die ervaring in te krijgen van, goh, dit weer mooi. En tik, tik, ja, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Dat is het oor, dus luisteren, maar ik net de volgende in het boekje zien. Maar alleen maar luisteren, klopt dit of klopt het. En dan is meestal bij mij een gevoelswerking van, dan viel ik als het klopt, of ik viel als het net klopt. Dat maar zien, wat leuk is. Nou ja, dat is gewoon prachtig om te doen. Die mensen die
op dat korps zitten, die hebben iets met elkaar. Want natuurlijk, als het om muziek praat, dan praat ik over gevoel. Hè? Soms in onze maatschappij heeft soms wel heel veel mensen die kennen hun gevoel niet uitdrukken. Want dat is te direct. Maar er is niks meer op een instrument kiezen dat wel. Dan kiest hun diepste. Kies gewoon veel hoe ze dat eruit brengen. Dat zullen ze nooit zeggen kennen. Maar op een instrument kun je het er wel uit krijgen. En dat vind ik heel interessant. Dat is te snel. Dat gaat te snel. Ja? 4 voor 5 en party radi party radi party radi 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 ja. Komt er. 1, 2 en party ra en party ra en party radi. Als ik weet dat op een gegeven moment het zit er net in, dan doe ik het ding niet meer. We zitten dan voor de NBK, de kampioenschappen. Dan viel soms wel eens van, het zit er aan te komen, dat mag ik even trots hebben. Maar ik heb soms wel eens van, nou ja, dat geef ik wel trouw, maar dan weet ik van tevoren al van, oké, dat zit er niet in. Kijk, ik ken dat tot uiterste met aan, maar nou, het heeft geen zin. Dat hebben ze nog met het korps van Grauw ondergaan, ja. Dat NBK. Ja. Hoe gaat dat? Zit het erin? Ja, dat gaat heel knap, dat zit erin. Dat zit erin. Soms heeft wel eens dingen in een hol en dan kiest dat er net uit over. Nou, dan kijk ik net over. Dan heeft dat perfecte ding in een hol. En dan moet dat eruit. Hè? En dan wil dat net altijd. Nou ja, dan is het op een gegeven moment oefening. Het moet een automatisme worden. Ik zeg soms wel een simulering van, als het nou een solo spelen kiest, proberen we de hol leren en dan spelen ze en dan just ondertussen sturen sport. En dat dan die solo er goed uitkomt, komt helemaal goed. Met name, als ik nou deze beeldhoek hier neem, de meesten die stingen er echt van, als we wat doen willen, dan is het of net, of we doen het goed. Dat is zelf ook wel wat? Ja, dat is bij mij, het is afgehoord of het is net goed. Er zit tussenin zit niks. Een drijfveer van mij in de muziek is, ik ben toevalligerwijs in 1994 in Litauen terechtgekomen. En dat is voor mij, vooral nou een motivatie om, dat jet ik gewoon bij mij bij, dat Litauen verhaal. So Modest, can you play for me? I must know the tempo what you play for this piece, yeah? Ja da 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 dee. Play again, and you must play a little softer because it's a flugelhorn, not a cornet. A flugelhorn must sound like warm. Again. Yeah? 1, 2, 3, and 4, and het is voor mij ook een ontsnapingsclausule soms wel even. Hè? Dan staat van, dan gitaar ik wel lekker weer heen en daar. Nou, die band die wacht daar en die, dan geef ik dan even lekker muziek maken. Het is al even makkelijker maken een beetje. Maar je kan er niet weten, dat is bijzonder. Nee. Ik vind gewoon wat wij in Friesland hebben, dat is gewoon, zonder dat wij het misschien beseffen, dat is gewoon een fantastisch iets. Elk dorp heeft een korps. Elk dorp heeft een opleiding band die het spelen kennen of wollen die kennen in het korps en die kunnen dat beleven. En dat hier in Litauen net. En op een gegeven moment denk ik van ja, je beweer je wat. En dan is het gewoon als je dan die eigen van die band just, daar krijg je zoveel van waarom. En dan denk ik van, dat is gewoon maar een simpel instrument en muziek. Die band zo beleefd maakt kist. En dat die band zo trots binnen om in dat orkestje te spelen en hun instrument verliezen kunnen. Dat is gewoon fantastisch, je mag gewoon even terug.
Litouwen die is vrijgekomen in 1991 van Rusland, in die beweging. Vooral dat hier binnen mensen van het militair orkest uit Litouwen, die zijn in West-Europa ingetrokken, want het militair orkest die hier goede instrumenten nodig. En in Wons zie ik een muziekhandel, Jan van Slageren. Daar kwamen ze maar dezelfde vragen. En Jan van Slageren zei, het zijn die beste mensen, ik vertrouw je. Nou, dat is goed komen. Jan van Slageren wie ik trompetist in de fanfare in Wons. En op dat moment wie ik de dirigent. Dus wij zitten ons nooit repetitie, dat is heel normaal. En dan komt het te praat. Jan zei, Piet, in Litouwen is er nooit een fanfare geweest. En de eerste fanfare die er komt, die komt uit uw dorp. Dus Jan die had het in wezen in gang gezet. En toen ben wij in 1994 gingen we dat vaanwandelen, ben wij met uw korps naar Litouwen gegaan. En daar hebben ze een tour voor u georganiseerd. Arthur erbij, modest. Arthur. Toen wij die tour maakten, die er een jongen, Remigius Wielis, die organiseerde dat voor u. En ja, wij zijn in wezen vanaf dat moment heel goede vrienden geworden. En we hebben een klikmachine aan kregen. En zo is in wezen de geschiedenis die we nu in Litouwen hebben, is in wezen op dat moment ontstaan. Okay, that's it. Have a good flight. Okay, thank you. How about tomorrow? We have good weather tomorrow or rain? Казина Пеора ритует. Kas прогулим? No rain? Okay, we play with umbrellas. De laatste dag, toen hebben we het plan omvat. Ik zou weten wat we doen. Met Matje en wij altijd wat beginnen willen, met jeugd maar beginnen. Hey Remy! Alles prachtig? Ja, alles prachtig. Maar mooi. Ik zei, als je al een plakje vindt, als je ook band vindt, stel dat van een kruis waar ik voor dat ik in Friesland een instrumenten kom, om muziek komen. En dan maar weer zien of die dat van de grond krijgen. Yes, of course. And you? How are you? Ik heb toen Karpsen gevraagd van oké, hij misschien nog wat op zolder lezen. Wat hij net broeken. Ik ken wel broeken en dan kan ik thuis wel zien of het wat is. Als het net wat is het wat, dan neem ik het er mooi. Nou, dat is dan ben je al in 1988. En toen hebben wij het eerste jeugdorkestje opgericht in Ludine. Mooi 15 instrumenten, of meer, dat weet ik verder net meer. Maar toen begon het eerste jeugdorkest. Welcome to Lithuania. Welcome to Lithuania. Basketball. Okay, you will be a very good soloist in future, I hope. Promise. Like this. Okay.